dan ga ik naar de bar. Want er zitten 3 mannen bij ons aan de bar. En dat zien mannen met een leuk verhaal, althans dat hoop ik. Om gans aan de kant van de bar te beginnen. Dave, hoe ziet je begonnen met de Shaking DJ's? Dave? Hallo? Maar Bas, ik denk dat er niet reageert op Dave. Het is een bijnaam is Eerappel. Dus is... Gaat het even wie? En mij gaat natuurlijk wel eens wat verteld, hè? Stelletje. Maar goed, Eerappel. Ja. Eerappel, hoe zit het met een bijnaam? Met mijn bijnaam? Hoe lang heb ik mijn bijnaam al? 16 jaar, 16, 17 jaar. En dat is pas 18. Want dat heeft iets met de geboorte te maken natuurlijk. Nee. Ik zat in de gabbers zien vroeger. De kale kop. Waar het smaller is nu, 40 kilo, zo Ja. ongeveer. En toen was ik kaal. En toen zag Toen was ze kaal. Toen was ik kaal. Het horen is Nu pas niet, later hè? gewoon groeien. Ja. Indrukwekkend. Toen zag een vriend van mij, dat hebben ze een eerappelenkop. En sindsdien hebben we dat erin gehouden. Oké. Ja, En schijnbaar vindt zich dat zelf zo leuk dat ze nergens anders meer op reageert. dat is zo. Oké. Ja. Heeft er niks mee te maken dat ze heel druk bij de frietkomweurs gezien Nee. Oh. Hey, luister. Marco, hoe zit het met die leedjes van oog? Want eigenlijk wat je doet, en wat je volgens mij heel goed doet, dat is hele bekende nummers een ES gegeven. Ja, klopt. We zijn eigenlijk een aantal jaar geleden begonnen met een goed te gekke sprong om te zeggen, maar weet je wat, we gewoon een liedje opnemen. En dat was, als ik me niet vergis, de tent van Fietsenframe. Daar is er allemaal mee begonnen. Dat sloeg zo goed aan dat we gezegd hadden, weet je wat, gewoon een cd opnemen. Moet je gekkigheid doen. Nou goed, cd opgenomen, daar stond de wals met Maria op van Fietsenframe, wat iedereen natuurlijk Wat kent. iedereen kent. Daar hebben we voor een Vette beat onder gezet. ja, een dikke beat onder gezet en dat sloeg al wie een bom. En 7 jaar later hebben we weer nu een 7e album al uitgebracht. Ja. En we stonden her en der op verschillende De ganse dames en provincie heren door. zitten. Ja. Nou, laten we even kijken wie dat eruit ziet. Als die jongens aan de gang zien met Oei, oei. onder andere iets met onze grote vriend, altijd goed gefeunde John Bon Jovi en Avicii. This ain't a song for the broken hearted. Ieder weer ander met geen gasdruk. It's my We moeten mee, ja. Die dragen nog dezelfde kleren. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. Van november tot oktober Didn't know I was lost. is het net niet genoeg. Ja, dat zien de Shaking DJ's. Wie komt je eigenlijk aan de naam? Ja, wie kwam er Michel. dan? Voordat de Shaking DJ's bestond, heb ik met mijn kameraad Eerappel een kerstnummertje opgenomen. En dat was een remix van Shaking Stevens. En ja, toen is het eigenlijk, tot het een remix was, is het Shaking DJ's geworden. Wie kent hem nog? Shaking Stevens. Ja, dus daar hinkt het eigenlijk allemaal van. Ja, ik best pas 18 jaar. Dat was volgens mij al een beeld toen Stig geboren was. Gewoon een vloeibaar. Ja, de dag dat ze met pap naar het bos ging en mijn mam terugkwam. Ja. Hey, mag ik zeggen dat seks met de kale, dat eigenlijk wel een beetje ook een grootste hit is, Michel, tot nu toe? Ja, dat mag. Ook inderdaad niet verwacht natuurlijk. Opgenomen met nog willen wachten, bewaren voor een jaar later. En Ja. op goed advies toch maar uitgebracht. En ja, niet zonder minder resultaat. Ja, Marco, je verdient er natuurlijk geen kloerte aan, hè? Want je betaalde gewoon maar blauw aan Buma-rechten richting John Bon Jovi en de Kings of Leon en noem ze allemaal maar Ik op. zeg altijd 60 minuten per uur. Dus dat verdienen we wel. Nee, maar wat we moeten natuurlijk inderdaad Buma stemmen betalen. We maken heel erg blij zijn dat we heel veel sponsors hebben die wat dus ook mede mogelijk maken dat we ieder jaar een nieuwe CD kunnen maken. Je kunt het wel opnemen, dat is misschien natuurlijk weer het piep, ons bekend. Maar is dat dan eigenlijk, doet je dit eigenlijk voor de lol? Of is dit nog iets waarvan ze zegt van nou, we willen misschien wel professioneel artiest weer? Ja. Dat is puur voor de lol. Dit is puur voor de rol. Ja? Ja, Ja, puur voor de zeker. rol. Ja. Het is gewoon het seizoen voor ons, met maken. Carnaval zelf doen voor niks, want ja, we zien toch discjockeys, vandaar ook Shaking DJ's. Carnaval stond voor Michel als discjockeys. Hij heeft al Michel in de Facebook een
Café Nurgens of een Jantjes verjaardag in Bilzen. En die is dan voor de bar. En die voor de bar. En die hebben we voor de bar met zijn Bacardi Cola afgedaan. Ja. Hey, Ja. zeg Erpel, hoe zit het met de cd's? Gaat er altijd een cd'tje als er weer een album uitkomt richting bijvoorbeeld Avicii of John Bon Jovi of zo? Nee, eigenlijk niet. Nee. Maar ik denk wel dat ze via onze platenmaatschappij altijd een soort van bericht kregen van dat er lui zien die wat hun coveren natuurlijk. Michel, ooit al eens iets teruggehuurd uit de richting? Poeh. Of Nou, via? Dat ze het Nee. leuk vonden? Kijk dus natuurlijk de nummers John Bon Jovi op of de Shaken DJ's. Ja, ik denk niet dat John Bon Jovi zich erg druk maakt over wat Veer in Limburg met deze muziek moet spoken. Ja. Ja. Dat weet ze het niet. Nee. Misschien dat ze zich er wel zo aan geërgerd hebben dat ze... Ik heb ooit eens een keer een remix gemaakt van Atomic Kitten, ook met Erappel samen, maar daar is wel een keer het feedback op gekomen. Ja, Maar niet dat ze zich, niet uit de kringen Avicii, wat natuurlijk een wereldtop DJ is, wat zich hebben bemoeien met de Limburgse muziek zien. Nee, Ja. nee, ik kan me niet in denken. Wat is het ultieme nummer wat nog een keer aangepakt heeft weer, Marco? Want er zal ongetwijfeld ergens een liesje circuleren. Ja, we hebben sowieso altijd een lease. Ik ben er gewoon niet eerlijk in. We zien 3 verschillende mannen. Ja, Erappel is gewoon Erappel. Zonder Erappel is Shaken DJ's niet Shaken DJ's. Ik maak het goed gedeelte mag ik zingen en Michel is degene die wat eigenlijk de muziek altijd doet. We hoeven altijd, ja, gewoon toch wel altijd heel erg goed in zijn best in dit. En wat toch altijd wel aansluit, wie bijvoorbeeld de afgelopen CD. Vuur alleen maar positieve reacties. En ja, goed, daar zullen ze een nummer erop moesten van zeggen van, nou, vind ik niet zo leuk, maar op deze CD wat we nu hebben gemaakt, allemaal de nummers wat we hebben. Ik moet ook zeggen van die kinderen voor op ieder optreden kunnen we dat doen. Voor jong, voor oud. Ja. Zelfs een ballad op onze nieuwe. Echt voor? Ja. Zonder beat? Zonder beat. Ja. Ja. Goed uur. Een echte tronentrekker. Een echte tronentrekker? Ja. Dus die liefdesverklaring Erpel richting Blonde Heidi. De Blonde Heidi, ja. Blonde Heidi, daar gaan we het straks uitgebreid over hebben. Althans, als je gaat zingen. Verder gaan we met de Shaking DJ's. De ding wat ga je er nou weer vragen, hè? Ja, ik denk, kom maar op. Hey, je gaat dadelijk Blonde Heidi zingen. Wie heeft er voor de tekst gezorgd? Wie was dat? Tig? Nee, dat was Mark Forst. Mark Forst. Oh, wacht. Ja, dat is toch een bekende naam. Ja, dat is oftewel Markan van de Pikketrellers vroeger. Oftewel. Nee, maar even niet. Nee, dat maakt niet. Aan de kant. Oh, Je kent hem wel. Je kent hem wel. Ja. Hadden we toch bijna een primeur gehad, hè? Ontmaskerd of de proek eraf, wie zal het zeggen. Hey, nee, maar is dan zo'n tekst ook lief geschreven ook? Seks met de kale 2.0? Die mag altijd wel retten van. Dus, Ja? ja. In het kort, ik denk dat ze dat wel in 3 woorden kan vertellen. Waar ga je het ja. liedje over? Wat ze dat eigenlijk weten? Over een blonde vrouw. Ja? Met dikke... hè? Dat waren al 4 woorden. Ah! De Shaking DJ's gewoon de diepte in met uw laatste nieuwe liedje. Zullen we dan maar gewoon zingen, jongens? Laten we maar gewoon beginnen. Ja, wie was nou ook alweer de enige van nog die echt kon zingen? Wie was dat? Nou, dan beginnen ze weer te wiezen. Laten we ze maar gewoon laten optreden. Hier zien de Shaking DJ's met een Blonde Heidi. Kom weer naar Duitsland. Op die Rolex boot. Hele gassie met Duits mooi. Dan ben ik je nog goed. Als ze vragen wie is het, zeg ze, ik ben
Ja, tot zover het Vastelovenscafé voor vandaag. Morgen zien we er niet, maar maandag zien we er wel. Dan met een hele bijzondere, namelijk van Oetvelde. Met gasten en uitgebreid aandacht door voor de gekke maandagoptocht. Hajewa, blijf braaf. Een